Wat betekent Jaap Buijs voor jou? 20 jaar geleden ben ik al benaderd toen door Volendam Music. En of ik eventueel bij hun wilde komen in het management en bij het boekerskantoor. Toen heb ik er niet voor gekozen toen die tijd. Ik ben later toch, omdat ik met Volendam en Lucas bij Volume zat, heb ik toen een keuze moeten maken of ik naar Volendam wilde gaan. Nou, die keuze was voor mij klaar, want ik wilde graag naar Volendam toe dat moment. En ik heb alleen maar goede dingen meegemaakt op het kantoor. Ik heb dingen mee mogen maken die normaal gesproken voor een artiest, hoe moet ik het zeggen, moeilijk bereikbaar zijn. Daar hebben hun toch wel gelukkig een vinger in de pap gehad voor mij. En ja, niet om het een of ander. De man had verstand van alles wat met muziek te maken had. En het was een grootheid. En het is een groot gemis ook, denk ik, voor de hele Nederlandse muziekwereld. Hij heeft ooit gekozen natuurlijk voor die palingsound. Hij heeft best wel bekende artiesten groot gemaakt in die sound. En het was wel zo. Volendam was Volendam. Dus de artiest ook. Ik wens bij deze natuurlijk alle nabestaande familieleden heel veel sterkte toe in deze moeilijke tijd. En ik hoop dat het allemaal is en blijft zoals het is natuurlijk. Maar het zal ook op kantoor daar best wel anders worden.